Het is begonnen bij de MAVO, maar er is een initiatief genomen. Alle ouders die kunnen en leerlingen kunnen hier zaken in de aula inzamelen. Wij zullen zorgen dat dat vrijdag allemaal netjes bij het Rode Kruis komt. We hebben er ook overleg over gevoerd bij de gezaghebber. Het is heel belangrijk dat je de goede dingen natuurlijk aanlevert. Nou, daar is een lijst voor die we ook met de ouders gedeeld hebben. Ik heb gisteren begrepen dat kleding niet meer nodig is. Dus het gaat vooral om de andere zaken. En ik vind het ook heel fijn dat leerlingen daar ook aan meewerken en dat de SGB daar zijn steentje aan bijdraagt. Want ja, soms denk ik wel eens, we horen nu ook dat er eventueel leerlingen van Sint Maarten naar de SGB-school komen. Maar als er zoiets gebeurt, dan ben je eigenlijk niet meer met onderwijs bezig. We zien de beelden. Het zal je maar gebeuren dat je huis zomaar verdwijnt en dat je weer alles opnieuw moet doen. Dus het is ook heel fijn dat wij proberen daar wat hulp te geven, hoe klein het ook is. En dat we beseffen dat het eigenlijk, dat we in Bonaire wat dat betreft al jarenlang toch niks meemaken. Er is verzoek binnengekomen om toch leerlingen vanuit Saba, Sint-Eustatius of Sint Maarten naar Bonaire te overplaatsen? Ik heb nog geen concrete namen, maar wij horen dat daar verzoeken komen. Daar moeten we goed over nadenken. Natuurlijk zullen we alles doen om kinderen op te vangen, maar het gaat er even om dat mijn vraag bij dit soort dingen altijd, als kind, als je dit overkomt, wil je dan wel onderwijs krijgen? Hè? Misschien wil je ook nog liever bij je ouders blijven die het huis opbouwen. Soms is onderwijs in mijn ogen even niet belangrijk als er zoiets over je heen komt. Familieband. Hè? Je wil soms bij je familie zijn. Dus we moeten het nog even goed horen hoe dat is. Maar als er echt verzoeken komen, dan zullen wij natuurlijk in samenwerking met het OLB gaan we kijken of we de kinderen kunnen opvangen. Uiteraard.